Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort mij optredens van onder oren Zeewolf. En het poëtische verhaal van Jacobus Seuninga en Dick Vestdijk. En nog mooi verhaal, Henkie Heu. Toffe band, ja, vind ik zelf. En een hele mooie plaat gaan ze maken, Bounce of Grace. Ik had toen Zeewolf. Heerlijk om het programma Joer te iepenen met deze band van het beeld. Ja, want daar komen ze bij. Als ik nog peteer met de man, dan zeg ik nog een bassist, Bonner erbij. Dus ja, verhaal genoeg oer Zeewolf. We gaan eerst even naar het verhaal. Een poëtisch verhaal van Jacobus Seuninga. Virginie Verlien, wie eens even te gast. Hij en Dick Vestdijk. Ja, de song van. Poëzie meets music meets Harlingen in dit geval. Want daar gaan eigenlijk alle teksten over. En dat wie een grote inspiratie. Azes, het verhaal, nou de muziek van Jacobus Seuninga en Dick Vestdijk.
oude gevels, aan de binnenhaven alle toppen. En stenen ornamenten wilden haar voor de schemer begraven. Een verlangen om bevrijd te zijn. Het heimwee dat haar liet weten, de drang om gelukkig te zijn. Een rebelse droevenis dreef haar voort naar een vrijheid zonder vorm en maat. Naar de zee die haar begroet elke keer met dezelfde zekerheid. Terwijl de wind haar keurslijf poetseerde onder haar gebondenheid. Zij had alles achter zich gelaten, de dag met zijn saaie huiselijkheid. De schrale verwijten, de gerekte vertwijfeling, de middag die zo langzaam vergleed. De zee die aan haar lippen het vaag kristal van zout en verte hing. In verrukking zong ze en schreeuwde haar naam en zij die haar naam opving. Was de zee die haar begroette elke keer met dezelfde zekerheid. Terwijl de wind haar keurslijf poetseerde onder haar gebondenheid. Ja, mooi duo. Al een hele tijd bij elkaar dus. Jan Kobus Seuninga en Dick Vestdijk. Aas is nogmaals een peteer met de beide heren oer, ja wat is het eigenlijk? Een cd, maar ik een dichtbundel. En dan hebben we het oer Harlingen. Haas dus. Maar we gaan eerst even naar een oorverhaal. Daar keek ik poëzie van meidje trouwens. Ik had oer Henkie de Sloper. Oftewel Henkie Heu. Hoe die in naam kwam is, dat jij hem nou. Want het verhaal weer, dat hij jitje weer. En vanwege zijn jitje gaan een aantal mensen uit de muziekwereld een mooi jitjesveske van hem opnam. Ja, en uitbracht ik, maar ik zeg ze hoop ik natuurlijk dat het de Frieske Top 100 nog ingeeft. Nou ja, luister maar even. Het verhaal van Henkie Heu. Henkie, Heu. Dat is dus automatisch in alle sloppentreu. Henkie Heu, de man hier woont in Drachten en... ja, we komen produceren op feesten en partijen. En het is gewoon een gouden kerel, hè, maar met hart op een goede plek. Het is echt een man, hij zei het zelf, ik mij markeert niks, want ik heb een hart van goud. En dat het ik, die man is zo goed als ballen. Dat alles van je, werkelijk weer. Echt. Ja, nou dat is in je woord. Echt. Komt ze vaak zien of gaan we praten met hem om? We gaan praten met hem om, het is zelf zo, hij komt zo 2 keer in de week bij ons te eten, te warm eten. Ik ken hem al jaren. Het is echt van een liedjonkje al. Wie in de Westreen weet een begrip natuurlijk. De Heu. En wie ongelooflijk. Die man die ja, iedereen kent hem. Werk maar komt te jongen. Ik al is in Drenthe. Neem maar op. Iedereen zei wel eens een keer. Heb je je vriend niet meegenomen? De Heu. Ja, dat is geweldig. Van het begin dacht ik wel van, nou waar is deze man? Maar Hoezo? ja, een beetje een aparte hapsnurker, hè? Maar nee, hij is echt een heel lieve man. Nou, ik ga hem ook al eens een keer benoemen in een van mijn vestjes, dus dat vond ik al prachtig. Dus toen kwam hij met het geniaal idee om een vestje van Henkie te schreeuwen. Nou, en je stemmen mij snel niet hoort. En we zullen het best even doen. Ja, van Henkie. Spontane actie. Ik dacht door mij. Ik heb zelf, ken ik Henkie net heel goed. Maar wij hebben met de Roeghouwer documentaire ben ik voor het eerst in aanraking geweest met Henkie. Toen hebben we daar bij hem op de sloop wat dingen opnam. Bij de clip van Als iets is moeilijk, dat wie bij hem op de sloop ik. En hij komt ook wel vaak bij optredens met zijn harem. Dus dat is altijd gezellig met Henkie. Dus ik doe graag mee. Hier is altijd onderwijs van Lemmer onder ziel. Of stappen maar auto's of een mooie brommobiel. Sigaar op de lippen en de smile van eer tot eer. Die rust drukt de knuffelbeer. Ik ben Henkie Huizinga en ik autosloperij in het Tellen. Ik ben 40, 50 jaar dat ding al, ja.
Ik zit hier al 30 jaar in de tiller. Geen grote gast zitten, in een bier zitten. In Bedaard heb ik in de moutfabriek zitten. Heb ik een prachttitel. Meer feesten dan ieder vergeef je. Ik ben 2 keer zitten in de tweede klas. Leo Wiersma van Griet zit ik bij mijn klas en zo. Dus, ik geniet van het leven. Ik ben morgen ook wekker. Ik ben altijd met blied ook wekker. Met een kampoertje die jongt wat met blied dat beetje jaren. Dus ja. Ja, het is een machtig mooi meisje. Het is Henk is Henk. Hij is aan de ene kant de zakenman, aan de andere kant is er ook wat roeg. Hij gaat eerlijk en ja, elke weekend moet er een feestje daar. Dat is gewoon, ja, en dan kan je heerlijk een biertje met hem drinken, gezellig met hem zitten. Het is gewoon een noffelijk meisje. Ja, ik ben in de studio geweest bij de studio van Emiel van Hoenekop in Ljouwert. Daar hebben we met Jeroen, de gitarist van Hoenekop, die had het opnam. Ja, we hebben het vrienden van Henkie meenam. Klaas Henstra, de Rising Star, zeg maar, van Machine Height. En ja, Roel en Marty, dat zijn vrienden van Henkie. En die houden vrij, die meiden waren wonen. Nou, de tekst hier had ik zelfs kunnen en ik ja, redelijk gauw kleren gaan zitten. En ik schreeuw dat deuntje hekel in de kop. En ja, dan is ik zomaar even binnen een hakbootje, meisje en kleren rest. Echte vrienden, Trines en Klaas en Roel en Marty en Steinland en Popperland, ja super. Trines neemt me uit een heid, heel vaak neemt hij me heid. En ik eet al die tongetjes bij Roel en Marty. Ja, nee, super meisje nu. Ik ging een feestje en luister, ik had een muzieksetje dus en je pakt een microfoon en papa begint een verhaaltje eraan. En je bent dus jong. Ja, en toen werd het vier. Ik vond het mooi. Ik wist van niks. Mijn zoon wist het wel en die vertelt me juist alles. Die had mij niet geheim van mij, maar die had het verteld. Dat vind ik mooi, ik het net best. Dus, ik hoop het er bovenaan in de top, in de Friese, maar ja, ik moet er in de Friese top 100. Ja, in de Friese top 100 moet erin, ja, wees ze zeker. Ik kom die jongens die het maken, ja, nou, en ik kom mijn sponsor, dat het er maar in komt. Maar ook er stond bij zijn rikken, ik wat op erin. In de gele taxis, lamp aan het loodwit in. En hij 2 dagen mocht dus Henk weer eens in hondjes staan. En in weekend weer een bierke ha. En in weekend weer een bierke ha. Ja, beste mensen willen voorpiekeren. Nou Henkie, kom er maar in. Ik maak oude feestjes, live muziek en dit en dat, wat zangers en dit en dat, ja. En wat springen op tafels en wat dansen, ja. Ja, ik maak een feestje, ja. Ik maak het redelijk en het is al je wel, dus slag net een weekend toe, ik net in een feestje, ja. Nee, ik heb niet eens heel wat over me denk. Nee, echt net. Henkie, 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 heu. Dat is dus het de maat, die zien alles op het treu. Er is geen weekend, dat is Henkie net een feestje niet. Je blijft mij piratenhits. Ik ben los op ieder feest. Henkie, heu, dat is een beest. Ja, omdat ik vaak zei, hoe is het heu? Ja, dat is een spreekwoord, dat ik misschien net waar, maar ja. Maar ik kan even zo'n heutje mee zeggen, dat is Henkie dief. I was a wild man, I was astray. You took a wrong turn, now you went away. I was a wildcat, never afraid. You took me downtown, now you went away. Thought you went nowhere, let's just hang about. I'm sitting here waiting till you turn around. Spray out, 10 old
Ja, ik wil je heel erg blij van. Maar goed, als vaak meer radioprogramma luistert, dan wist ik, we draaien ze zeker 2 keer in de week. Seewolf, ik ben heel blij dat ze er hier wordt binnen. Had alles kijken mij vind ik een fantastische plaat. Bounce of Grace. Daar in de vierde Willem, achter de drums Joop. En Bonne, dag Bonne. Goeie. Je Ja. praat aannemen Dolf, maar hoe komt het bij Seewolf te loon? Ik heb ze... Ja, hoe komt dat? Ik was vregen. Dat is mooi. Ze zochten een nieuwe bassist. En ik hoorde de band al goed. Ik ben fan van de band. En ik heb ze jarenlang mixed live. En logisch. Kleine vraag. Dus dan doe je het. Ik ken het spelen, maar ik ja zijn. Ja, ik ook hoorde het net spelen. Nee, nou zoek de band van Moadje, dus dat mag ik weer net. Was het hem, hè? Nee, maar ik maak een paar cursussen van die. Dat ken ik. Hey, hoe is het om in zo'n band in te stromen? Ja, fantastisch. Ja, ik ken de Veskes vanzelfs al, want ik heb ze heel vaak live jet. Maar ja, spelen is, dan krijg je weer oors, hè? Het krijgt wat oors, ja, zeker. Ik vind gewoon te gek dat want Bram, de vorige bassist, fantastische bassist, die heeft een hele eigen stijl. Ik heb een eigen stijl. En dat die Rom te derk voor is om in eigen stijl, ik werd dat te passen op de Veskes die er al binnen. Dat is gewoon heel fijn. Ja. Bestaat er een soort van Seewolf feel of zo, touch? Ja, zeker. Is die te definiëren of is het meer een gevoel? Het is heel wat een gevoel, ja. En maar live shows weer dat sowieso altijd het geval. Zo dan weer van die shows, dan ben stinnestieren goed, dan spelen ze goed en dan is het zo ontiegelijk melancholisch en zo ontiegelijk lekker lui, maar toch ik weer stuwend. Daar wil ik graag bij bassen. Dat is gewoon fantastisch. Ik kan me heel goed voorstellen. Ik neem in de Dolf, de jonger. Het compliment had ik al PGD, maar nogmaals, wat een prachtige plaat. Hoe ben de reacties? We zijn al een tijdje verder in de tijd. Hoe ben de reacties geweest, nota? Nou, best wel mooi. Protte uit Engeland. En hij heeft zelfs een interview in Australië die en in Mexico werd hij goed ontvangen. Maar vooral in Engels blad is het vaker inkomen. Ja. Of 2 bladen. En dat weer voor u zegt, hoe dan? Ja. En ik kan me voorstellen dat dan ik denk, maar we daar net eens even hinnen. Ja, wist. Daar ben we eigenlijk, daar willen we graag die kant wel uit. Dus een beetje aan het voorbereiden van, nou, hoe pakken we dat aan straks? Ja. Maar wat gaat goed met de band? Hoe kwam je? Ja, je hebt gewoon Bonne dus. Wow. Ja, nou, je zocht een bassist. Hele logische keuze. Eigenlijk binnen 24 uur al hadden we een nieuwe bassist. Daar kwam het op Del. En hij deed, zoals hij zei, hij deed ons geluid altijd. En dat was echt een logische keuze. En we voelden een beetje aankomen dat Bram, die hier een nieuwe ontdekkingspad, maar muzikaal, dus dat is goed en is leuk. Ja. En we voelden wat barrel in en toen dacht ik van, ik ging eerst eens spelen hoe Bon erin zit. En toevallig ging hij me al eens een keer vrij voor een project om eens samen te doen. En toen kwam dit er niet eens. Ja, ik zou dat het zo wezen, man. Vertel me even in het kwart. We hadden al een keer erin, maar toch, terwijl we een tijdje verliezen. Even de verhaal van deze plaat. Want deze noemers, hoe hij die skreun, hoe ben die bij elkaar kwam. En vooral die hele productieproces, je zit er heel goed op het analoge. Ja. Maar het is net even inpluggen en spelen, hè? Nee, voor mij in 2015 hebben we zo'n analoge tape-machine uit de Wally Harder studio in San Francisco. Beroemd verhaal intussen. Ja. En daar hebben heel leuke artiesten, legendarische artiesten erop opgenomen. En die hebben we bij mij thuis gehaald en toen dan gaan we hier de plaat opnemen. En daar, met de lucht en alles erbij. De jongens vonden het altijd, we missen het eigenlijk nou, we hoeven nou ergens anders. Maar die inspiratie van de lucht in de zee en dat doet altijd wel veel. Dus ik denk dat is eigenlijk ook wat er ontstaat. Ja, de sfeer op de plaat is werkelijk fantastisch. Maar weet nog heel ziek in dan uiteindelijk naar een sound. Ik bedoel, ik het gevoel gaan, ik de locatie gaan. Ja. Maar dan nog, moet het op de baan ook nog goed klinken. Ja. Nou, daar hebben onze producer, Iets van der Heijden, die had dat gewoon wezen verwezenlijkt, zeg maar. En dat eigenlijk ontstaat het gewoon. En je komt er en iedereen laat alles even los. En de hele drukte van je leven, zeg maar. Iedereen zit erin en dan gebeurt het. En dat is het, denk ik, daar die plek wel aan bijdragen. Ben je nog bij ons crewen of nijtinken? Of? Ja, nou, we hebben zoveel materiaal liggen. Dus eigenlijk de tweede plaat, die poepen we straks zo uit. Ja. Ja, goed, en waar weet dus wat boeteloon? Je bouwen lekker tro dus. Ja, we hebben toen in Duitsland hebben gespeeld. En die kant dat hebben we zo goed voldaan in het voorprogramma van New Model Army. Nou, dat proeft echt nog meer. Want Heim, daar wordt een basis in tussen? Weet niet, maar begint te komen, maar het longt wel. En zoals het zuiden van Nederland ook, dat doen we
best wel goed of zo. En, Ja, wordt dit best zo'n verhaal in Friesland is het mondjesmaat en de rest is fantastisch? ik weet het niet, maar Friesland is ook altijd het noorden, dat blijft ons home. Nee, maar dat snap ik, man. Je moet de wereld in, je moet spelen, je wordt succes hebben. Nou, en sowieso die verschillende culturen. Hè, als in Duitsland, daar zijn de mensen ook weer heel anders. Echt. Hier Nederlanders zijn toch wel wat praten veel door de machine. De Dutch disease. Nou ja, precies. Nou, dat heeft hij niet. En ook warm welkom, dat is wel bijzonder om dat soort dingen te maken. Ja, want je bent intussen al even bezig met deze band. Ja, ik denk dat Bram er het er 8 jaar bij zit. Ja, bliksem. Ja, de tijd hoort geen skof. Nee. Maar goed, wij vinden het mooi om muziek te maken. En daar gaat het om. Je moet er lol in hebben. En de basis is gewoon het creëren. Dat vind ik mooi. Nou, en ik vind toevallig hele toffe muziek. Ik draai het graag op de radio. Maar gaan ze nog volle leer in de studio hier. Zeewolf, het staat al geval online op de streamingsdiensten. Is de plaat trouwens als vinyl nog te verkrijgen? Ja, we hebben nog wel wat exemplaties over. Oké, dus via de site even? Het gaat wel steeds sneller, maar er zijn nog een paar LP's die gewoon via de website bestellen. En dan Willem stuurt ze even op. Hartstikke mooi, goed. Zo'n briefje erbij. Oh, helemaal goed. Ja, ik zou me net niet horen. Dus bij deze, goed. Plaat is alle t-shirts. Geweldige nummers erop. Net alleen op de radio, maar je hoort ik in deze studio. En dus ik op televisie. Live in Noorderwien. Zeewolf. We're in the road of life as we keep digging.
Wat een genot om deze man weer in de studio te hebben. Ja, ik ben fan, ben ik eerlijk in. Maar ik fantastische muzikanten. Ze komen van het beeld. Hato Seewolf. En nogmaals, dat album, dat is al een t-shirt. Bounce of Grace, dat zit wel op een streamingsdienst. En dat is voor mij gewoon een kwart moors weer deel komen. Dus goed, van Seewolf. Ik geef even naar wat orenmuziek. Er komt een album uit onder de titel Harlingen. Ja, ik had de neiging om haast te zeggen. Jan Kobus Zeuninga, dit is Dick Vestdijk trouwens. Is het Harlingen of wordt het Haas? Nee, het is gewoon Harlingen. Ja. Wat is het verhaal? Wat is het verhaal? Hoe zo wat eens even? Vraag Dick maar even. Ja. Wat is het verhaal van Harlingen? Het is een zeehaven die naar buiten kijkt, naar de hele wereld, maar ook naar binnen. En het is onderdeel van Friesland, maar ook weer niet. En Harlingen is een soort, ik weet niet, een soort schilderij wat je met muziek kan invullen. Dus we zijn bijna 2 jaar bezig geweest om teksten van en over Harlingen in Harlingen op muziek te zetten. Wat voor teksten? Gedichten. Jan heeft ook zelf een tekst geschreven naar aanleiding van Anne Kaspari van Teun de Vries. En voor de rest zijn het gedichten van onder andere Slauwenhof van mijn vader, Simon Vestdijk, van Christian Terpstra, een mysterieuze notaris uit Noord-Holland die we bij toeval ontdekten omdat hij een gedicht had geschreven met als titel Harlingen. Kortom, Jan Kobus, we kennen die als een man die met poëzie dwaande is. En dit boek, dit album, maak ik ook zeggen. Het is haast een boek, had ik het idee. Maar goed, dit is het prospect van poëzie dus. En verhaal en linken met dichters. Ja, Dick heeft al een aantal dichters genoemd. Er zit ook nog een Vlielandse dichteres bij. Gerda Postmus, daar was het tweede nummer van. Dorp aan Zee. Er komt een klein boekwerkje bij. Gewoon de gedichten staan daarin. En er komen een aantal links op te staan van hoe je bij de opnames komt. Hoe op Haas kwam? Weer het toeval? Of is dat al lang in de holle? Nou, het idee komt eigenlijk van Dick. Hij vond Harlingen gewoon een mooie titel. Omdat het is een havenstad. En er zit ook aandacht gedichten bij van Slauwenhof, die langs allerlei havensteden reist. En dat past heel mooi erbij. Ja, maar dat is natuurlijk de vraag. De namen die je noemt, waaronder inderdaad je vader. Had ik iets met Harlingen? Nou ja, die mensen die zijn er geweest, die zijn er geboren. Anne Kaspari speelt zich daar af. Ik kwam op het idee, denk ik 3 jaar geleden, toen we in het Hannemahuis waren. Daar waren allemaal foto's en schilderijen. En dan kon je met een QR-code ter plekke luisteren naar interviews en muziek. Van allemaal mensen die iets met Harlingen te maken hadden. En dat kon gaan om Roma, Sinti, maar ook kunstenaars. Maar ook mensen in sluiswachterwoningen. Heel divers. Maar al wel allemaal op dezelfde grootte. En wel allemaal met koptelefoon in het Hannemahuis. Ik dacht van, wat leuk. Muziek van Jan Kobus zou daar mooi in tussen passen. En toen zijn we daar zo'n beetje over gaan brainstormen. Maar dat het Harlingen moest heten, dat is al een idee van bijna 3 jaar geleden. De stad van de oude zeunen. En wij zeggen altijd, Harlingen hoort eigenlijk een beetje bij Engeland. Hè? Dus je had wel een beetje gelijk. Nou ja, Rusland, Engeland, als je die pakhuizen ziet. Ja. Het is de zee, denk ik ook. Ja, prachtig. Nou ja, en dat inspireert. Inspireert dus blijkbaar ook om muziek te maken. Hoe had dat oppakt? Ben je meisje beiden? Want hij speelt het mij wel degelijk. Maar hij maakt meisje beiden die nummers componeert? Iedereen heeft gewoon een aantal gedichten uitgezocht. Ja. En die heeft ieder ook op muziek gezet. Maar we hebben het samen gewoon helemaal uitgewerkt. In de studio bij Joop van der Linden van Amsterdam Klezmer Band hebben we het ook live opgenomen in de studio. Dat was eigenlijk voor het eerst ook voor mij dat je echt live met z'n tweeën in de studio speelt. Ja, gewoon one-takers, om het zo maar zo te drukken? Ja, en later nog wat dingetjes toegevoegd. Tweede stemmen en zo. Of nog een extra instrument. Maar heel puur dus? Het is heel puur opgenomen, ja. Dat weer de opzet, of kwam het toevallig zo uit? Dat leek mij sowieso wel eens een keer leuk om te proberen. Dus dan moet je van tevoren heel goed studeren dat het inderdaad goed genoeg zit. Ja. Dit klinkt als een leuk avontuur. Muzikaal, poëtisch. Ja. En ik zeg trouwens op de socials, Fietje in Evelien, wie je meisje beiden voor het eerst in Noorderwien. Time flies, net? Ja, zoiets. Ja, precies. Ja, dat was met de eerste CD uit Angst voor de Holheid. En dat waren ook allemaal gedichten van de Friesland geboren dichters, maar wel allemaal Nederlandse gedichten. Fantastisch toch, die samenwerking tussen jullie. Had je nooit verwacht, denk ik, of juist wel, dat het zo lang zou duren? Nou ja, van tevoren weet je niet hoe lang zoiets duurt. Maar muziek maken is sowieso leuk. En in groepsverband met Joop van der Linden was dat erg leuk. En Leeuwarden en Harlingen is voor mij ook altijd wel gecombineerd met muziek. Als klein kind ook
in de Prinsentuin geweest, de Koperen Tuin. Altijd heel veel muziek gehoord, veel muziek. Associeer ik met Harlingen, filmmuziek ook. Hè? Dus als er filmmakers zijn die Harlingen echt gebruiken als decor, ja, dan heb je daar, hoor ik daar bijna automatisch al muziek bij. Mooie muziek. Glok, ben je in de studio? Wat gaat er verder met doen? De CD komt uit of het komt op de streamingdiensten? Het komt sowieso op de gestroomlijnde lijnen. We gaan volgende week hebben een soort semi-presentatie in Theater Miloek. In Harlingen. Harlingen, hè? Ja. Ik moest even denken, hoor. Ja, dat is Harlingen. Maar... Nee, dat is heel toevallig. Het is in Deze zoon noemt het Harlingen. Welke datum? Volgende week zaterdagmiddag. Dit is een soort een heel festdijk. 18 oktober. 18 oktober hoor ik net van jou. Ja, nee, dit programma wordt op verschillende momenten uitgestuurd. 18 oktober en dan in de middag. En dan spelen we daar ongeveer een uur allemaal al het materiaal van dit album en nog een aantal afgeronde muzikale stukken. Dick Vestdijk, Jacobus Zeuninga. Album is haast uit, wordt presenteren in Haas, Harlingen dus. Daar kun je al je fantasie en je poëtische dream op loslaten. Dat haar zij in ieder geval die muzikaal en ik qua tekst in ieder geval. En je hoort live in de studio. In Noorderwien live. Ik woon in het dorp waar de zee wint om huizen. Zijn stofjaagt in vlagen van zand en van zilt. Een klagen, soms kreunen, maar meestal verstild. Gefluister verneem ik als stomeloze ruisen. Dat mij naar de dijk lokt waarachter het wat haar wijsheid op deinende golven laat welven. Als schafheuvel zijn zij in nimmer te delven, bewegen de eeuwigheid zompig en nat. Wanneer er dan af en toe zeedampen zweven, voel ik de geest van weleer voortgedreven door de ruimteicht op zoek naar een lichaam van vlees. Dan neig ik te denken door al wat ik lees in boeken waar rampspoed op zee wordt beschreven, dat ik daar een donend matroos ben geweest. Komende zaterdag dus de presentatie van, ik neem het maar even, het album en de dichtbundel Harlingen van Jacobus Zeuninga en Dick Vestdijk. Het zit er haast weer op. Deze aflevering van Noorderwien. We zijn er alle werkdagen tussen 6 en 7 op de radio. We zijn er ook bijvoorbeeld op internet, natuurlijk, Facebook. En dan met youtube.com/Noorderwien. En we doen nog hier een nummer van de beide poëten en muzikanten. Jacobus Zeuninga, Dick Vestdijk, live in Noorderwien. Fluisterronde die overlangs gebonden aan ranken of wat schrille vogelmonden is en aan het strengelen van grijze klimop, stengel en verschimmeld stof loopt bij de stenen engelen mis. Tweedimentekende en hiel met scheef berekende gezichten staan, verwrongen als in brekende pijn. Maar het marmeren kind en de duif die fluisterend minde moeten vergaan. Of zwaar bebloed te vinden zijn. Te vinden zijn. Een
fluisterronde die overlangs gebonden aan ranken of wat schrille vogelmonden is en aan het strengelen van grijze klimop, stengel en verschimmeld stof loopt bij de stenen engelen mis.